Die kwamen allemaal de auto uit en ik stond op de galerij en zei: oma, oma. Lieten ze een bord zien van: oma, we missen je. Hoe blij ik dan ben, vind ik dat toch wel weer, als je dan naar binnen loopt, wel even een rot momentje. Zo van: jeetje, je kan ze niet beetpakken. Ja, dat is erg. Dit zijn de 6 persoonlijke verhalen van 6 Delftenaren met 1 doel. Samen voor een gezond Delft. Ik heb een colitis ulcerosa, een darmziekte, die heb ik 40 jaar. En ik heb MS. En ik denk dat daarom ook mijn kinderen heel voorzichtig zijn. Eigenlijk had ik best wel een druk bestaan. Dan had ik mijn clubjes, ik was vaker buiten. Ik had mijn boodschapjes. Maar dat hield even op. Ik heb wel videobellen geleerd. En we appen veel, we hebben een familie-app. Ze sturen regelmatig filmpjes en fotootjes. Pasen, dat was best wel leuk. Ze stonden beneden allemaal. Mijn schoonzoon, mijn dochter en dan 3 kleinkinderen. En die kwamen allemaal de auto uit. En ik stond op de galerij en zei: oma, oma. Lieten ze een bord zien van: oma, we missen je. Nou, dat is natuurlijk wel even vervelend. Ja, ik mis jullie ook. En toen kwam de stoepkrijt uit de auto. En toen gingen ze een hele grote tekening maken met oma, met hatjes. Gelukkig regende het niet. Dus ja, dat was heel leuk. Hartverwarmend. Hoe blij ik dan ben, vind ik dat toch wel weer, als je dan naar binnen loopt, wel even een rot momentje. Zo van: jeetje, je kan ze niet beetpakken. Ja, dat is erg. Je realiseert je ook dat je heel erg kwetsbaar bent. Dat er helemaal niet veel hoeft te gebeuren. En het houdt op eigenlijk. In het begin toen het uitbrak, die saamhorigheid die er toen was. Hè, er waren jongeren die boodschappen wilden doen. En ga zo maar door. Als we dat konden behouden, dan heeft zo'n heel dom virus, heeft dan ook heel iets goeds. Maar ja, ik zie het nu allemaal weer wegglippen. Wat ik enorm betreur. Dat vond ik heel erg mooi. Ja, ik vind het eigenlijk het ergste voor die jonge mensen. Maar ik weet wel eens, mijn vader zei, als ik iets wilde toen ik 17, 18 was. En hij zei me: nou nee dame, dat gaat niet door. Ja, dan was ik best wel zeer diep teleurgesteld in mijn vader. En eigenlijk in de hele wereld. Kijk, wij ouderen, we hebben dat allemaal al een keertje beleefd. Dus dan, ja, dat gun ik eigenlijk iedereen en ook de jongelui. Want hun zijn de toekomst, hun gaan verder. En ik vind niet dat ze het slecht doen. Ja, er zijn uitzonderingen, maar die zijn er altijd natuurlijk. Scherpt de anderen weer een beetje aan. Morgen ben ik jarig en dan hadden we afgesproken dat we allemaal op het tijdelijke terras voor Kopje Koffie daar zouden komen. Lekker kopje koffie, kan ik de kleinkinderen op afstand zien. Maar ja, ik ben bang dat het weer niet mee zit. Dan ga ik me door naar mijn 72e verjaardag. En dan hopen dat corona weg is. En dan vieren we het weer uitgebreid. Ik weet alleen wat ik zelf doe en wat ik met de mensen om me heen doe. En die houden allemaal afstand. Triest, ik mis het ook. Heel erg. Maar het is even niet anders. Het is zoals het is.